Hallo allemaal en welkom bij een nieuwe weekvlog. Nou, wij zijn dus afgelopen zondag teruggekomen van het EK. Maar ik moet vertellen dat ik eerder thuis ben gekomen dan gepland. Afgelopen vrijdag werd ik gebeld door mijn cardioloog. Normaal gesproken had ik eigenlijk pas dinsdag een bel of woensdag een belafspraak. Maar hij belde mij al wat eerder. Want vorige week had ik natuurlijk dat hartkastje even zo gezegd. En daarin bleek dat mijn uitslagen niet goed waren. Dus of ik vrijdag of de medicatie kon ophalen. Maar ja, toen had ik tegen hem gezegd dat lukt niet, want ik zit in Duitsland. Dus dat ging niet zo makkelijk. Dus toen heb ik besloten om zaterdag. Ik weet het even niet meer. In ieder geval, ik heb besloten om toen lekker naar huis te gaan de volgende dag. En bij mijn vriend te zijn. Want ik merkte gewoon ook dat het best wel moeilijk vond. En wel lastig, want er komen weer allemaal complicaties. Ik moet aan de medicijnen, dus die ga ik straks ophalen. Nog meer ziekenhuis bezoeken. Het Erasmus wordt ingeschakeld. Dat is dus zeg maar ziekenhuis Rotterdam. Om het nog meer in de gaten te houden in plaats van Delft. Dus ik was best wel, nou ja, niet van slag. Maar gewoon weer teleurgesteld dat ik weer een slechte uitslag had gehad. Dus vandaar dat ik toen de volgende dag naar huis ben gegaan. Des was er gelukkig. Er waren wat ouders die gelukkig mijn taak konden opvangen, zo gezegd. En het is helemaal goed gegaan. Dus dat is wel super fijn. Maar je baalt dan gewoon dat je niet alles kan en mag. En dat je door steeds wordt gezegd, je moet rustiger aandoen. Maar je weet natuurlijk niet wat ze bedoelen met rustig aan. Want ik kan me niet voorstellen dat ik in één keer van 0 naar 100 moet en op de bank moet zitten. Dus je bent gewoon weer even terug bij het begin. En normaal gaan we altijd naar het ziekenhuis voor mijn moeder of voor mijn broertje. Nou is het voor mij. Dat voelt ook wel een beetje onwennig ook of zo. Nou, heel gek in ieder geval. Het is wat het is en we doen het voor het goede doel. Dus we gaan ook gewoon. Maar het is wel weer even gewoon een baalmomentje. Dus straks over een uurtje denk ik, of nou iets eerder, gaan we naar Delft. Daar ligt dus medicatie klaar in de apotheek. Dat is ook de zeer speciale medicatie. Want die kleine meid mag natuurlijk niet alles hebben. Dus ook daar is er rekening mee gehouden. Ben benieuwd wat de bijwerkingen zijn en wat het allemaal is. En of de pillen groot zijn, want ik kan geen pillen slikken. En voor de rest vandaag ben ik vrij. Want het is Pinksteren. Dus dat betekent even geen les. Maar ik ging net in de agenda kijken en over 3 weken hebben wij show. Dus ik denk dat ik nog even lekker achter mijn laptopje ga zitten. Want ik kan het dan niet loslaten om niet even te kijken hoe en wat. Verder vandaag even lekker thuis. Het dingetje doen. Misschien gaan we nog wat vrienden snel drinken of ergens heen. Want ik probeer wel gewoon een beetje de dingen te doen die ik ook gewoon normaal deed. Alleen dan nu iets rustiger. En als ik kan slapen of mijn rust kan pakken, dan probeer ik ook even de middag dit te doen. In de hoop dat het allemaal gaat werken. Maar ja, we gaan het zien. Jongens, deze meid gaat even lekker nog snel eten. En dan gaan we naar het ziekenhuis. Ik had het zo warm dat ik even snel mijn haar vast heb gedaan. Maar ik heb de medicatie gehaald. Even snel naar de Action geweest. Naar de Kruidvat voor wat huishoudelijke dingetjes. En nu zijn we weer bezig met de show. Want over 20 dagen is gewoon de show. Alles is in principe in grote lijnen af. Zondag hebben we de generale. Dus we gaan even snel alles kijken of het klopt en of het allemaal mooi staat. En dan gaan we gewoon bijna beginnen met de show. Ik ben echt heel benieuwd. Morgen zijn Rick en ik over de 4,5 jaar samen. Dus we gaan naar de film Fall Guy. Ik moet zeggen, normaal gaan wij altijd naar comedyfilm, romantisch. Toch? Disney. Nou, maar dat zeg je heel neerbuigen, maar dat vind je ook gewoon leuk. Kunnen we ons voorbereiden. Maar in ieder geval, we gaan dus nu naar actiefilm. Ik ben er eigenlijk niet zo fan van, maar hij doet het al 4,5 jaar voor mij. Dus laat ik me ook even aanpassen. Dus we gaan even lekker naar de bios en dan op naar huis. Good morning, jongens. We waren vandaag al lekker vroeg uit de film. Ik kon gewoon niet slapen. En daarnaast kwam picknick ook om 8:30. Dus ze zijn er. Ik dacht, ik ga gelijk maar lekker mijn bed uit. En we gaan wat doen.
wat betreft de show. Want die is natuurlijk echt bijna. Nog maar 19 dagen. Het gaat gewoon heel hard. Maar in principe lopen we echt goed op schema, dus dat is mega fijn. Gisteren hebben we nog, zijn we naar de film geweest. Naar, hoe heet die ook weer? Het was 19. Oh ja, Fall Guy. Een actiefilm voor Rick. Nou, dat was prima. Ik vond het niet heel leuk, maar hè, ik had Rick beloofd om een keer naar een actiefilm te gaan. Dus dan lukt dat ook. Dan gaan we dat ook inderdaad doen. Verder zijn we nog lekker thuis en chillen. TV'tje kijken, voor de rest eigenlijk niks. Vandaag heb ik echt een heerlijk dagje te plannen, want om 10:30, dat duurt nog wel eventjes, voordat je het weet is het zover, heb ik een gezichtsmassage. En die wilde ik echt al zo lang inplannen, want waar ik mijn gezicht doe, bij een moeder van een leerling, die doet ook echt van alles, of mijn wenkbrauwen, die doet ook echt van alles en ook zo dus mijn een gezichtsbehandeling. En aangezien ik af en toe van die gekke vlekjes in mijn gezicht heb, of pukkeltjes, of noem het allemaal maar op, wilde ik gewoon een keer zo'n behandeling doen. Dus ik dacht, nou, nu gaan we ervoor. Want ik moet zeggen, altijd richting de show krijg ik een beetje stress. Is er niet extreem, maar gewoon een beetje die spanning, dat je denkt van, nee. En omdat ik lekker rustig aan moet doen volgens de dokter, kan ik het denk ik heel goed gebruiken, dus ga ik om 10:30 lekker gezichtsmassage doen. Verder heb ik eigenlijk gewoon mijn lesjes. En vanavond, echt superleuk, mogen de ouders van de Little Stars meedansen van het wedstrijdteam. Vorige keer hebben we dat ook gedaan met de andere teams. Dus met SWD en met Girl Squad. En Little Stars mocht ook nog eens, vandaar dat wij ook vandaag met de papa's en mama's gaan dansen van die les. Ze weten het nog niet, dus het wordt één groot feest. En ik heb er echt heel veel zin in. Want dat soort lesjes zijn gewoon echt superleuk. Nou, deze meid gaat even de boodschappen uitpakken en dan neem ik jullie mee. En het nadeel is wel dat we dus even een stukje moeten lopen om de auto te pakken. Als we hem hebben opgeladen, wat zien we er ook uit. Maar ik dacht, we gaan niks van onszelf doen, want we hebben straks een gezichtsbehandeling. Ik ben echt mega benieuwd en ik hoop dat ik helemaal even tot zen kom. Het gezicht is zo lekker glowy de Bowie. Echt niet normaal. Ik ben ook helemaal blij daarmee. Ik heb 3 kwartier gelegen, 3 kwartier helemaal terug gekomen. En nu is het tijd om nog even te werken. En dan gaan we vanmiddag lekker lesgeven. Daar heb ik heel veel zin in. Want de vakantie heeft alweer lang genoeg geduurd. Dus even werken, even bijkomen. De moed van de dokter. En dan gaan we lekker lesgeven. Oh, echt verrot zoals je kan zien. Het was zo warm in die danszaal. Hoi Sien. Maar het was zo fijn om terug te zijn met de dagbus. Dat ik al een week niet op de dansschool was geweest. Lekker dat ingedeukt. En dat het even met vakanties er gewoon niet van is gekomen. En dan vind ik het zo fijn om weer lekker terug te zijn op een plekje. Ja, ik mis het echt heel erg. Hoe straks het verlof gaat zijn, ik ben benieuwd. Nou, we gaan eten. Het is etenstijd, 6:00. Goedemorgen jongens. Nou, woensdag. We hebben gisteravond lekker samen Pretty Woman afgekeken. Want we waren zondag begonnen aan die film. Maar we waren zo moe dat het er niet meer van is gekomen. Hé Sim, wil je ook wat zeggen? Vervelend. Ik ben echt de hele dag al sinds gisteren al flink aan het miauwen. En hij heeft gewoon eten, drinken. Het is gewoon aandacht. Vandaag een best druk dagje. We gaan beginnen met ouder- en kinddans. Daarna ga ik even wat lunchen met Celine. Of ontbijten eigenlijk, want het is pas 9:30. En daarna, even kijken hoor, heb ik musical class en een kinderfeestje op de planning staan. Dus een lekker druk dagje voor de boeg, maar wel een gezellig dagje. En ik heb tussendoor ergens nog een telefonisch gesprek met het ziekenhuis. Gelukkig telefonisch, want dat scheelt weer reizen. En dan kan ik ook gewoon door met lesgeven. En dat vind ik dan wel fijn, dat ze ook gewoon denken, joh, ze komt al vaker hier, laten we telefonisch doen. Dus dat vind ik ook geen straf, dat het via de telefoon is. En volgens mij
is dat de uitslag nog van het hartkastje? Nou, in principe weet ik dat, maar misschien gaan ze nog wat toelichten of zo. Ik heb echt geen idee. Ik moet ook zeggen dat ik een beetje leef van afspraak naar afspraak. En dat ik soms ook echt niet weet waarvoor het is. En dat ik zoiets heb van, joh, het komt wel. Wat ik wel echt heel jammer vind, en ik denk dat ik dat vandaag ook te horen krijg. En anders ga ik dat vragen. Is dat ik mijn verloskundige in Schravenzand, of in Schravenzand, ik zit in Naaldwijk. In Naaldwijk zit, moet opzeggen. Want ik zit daar dus sinds het begin. Want als je zwanger raakt en je weet niet waar je heen moet, dan bel je de verloskundige. Dan plannen we een afspraak in en dan kijken we verder. Maar omdat ik zo medisch ben, heb je kans dat de verloskundige helemaal niet meer nodig is. Omdat de verloskundige dan ook niet heel veel meer kan doen. Omdat het ziekenhuis eigenlijk alles al uit handen neemt. En op dat punt ben ik nu een beetje. En de praktijk waar ik zit, Vive of Vive in Naaldwijk, is echt super leuk. Ik kan ook niet anders zeggen. Mocht je uit het Westland komen, dan raad ik het iedereen aan. Het is gewoon heel gezellig. Heel, ja, liefelijk. En ik weet niet. Het is gewoon een hele warme praktijk. Dus ik vind het wel echt heel jammer dat ik straks moet zeggen van, joh, ik ga nu alleen maar naar het ziekenhuis. Want het ziekenhuis is toch een andere vibe. Het is gewoon, ja, jullie weten allemaal hoe een ziekenhuis is. Dus dat vind ik dan wel jammer. Maar dat is allemaal voor het goede doel. Dus ja, dat ga ik ook vandaag te horen krijgen, denk ik. Ik ben heel benieuwd wat er weer uit gaat komen. Want soms weet ik gewoon niet meer wat er allemaal uit zo'n gesprek wel of niet kan komen. En laat ik het allemaal maar een beetje over me heen komen. Want het zoveel is. Dus ja. Nou, jongens. Ik ga nog even mijn make-up doen, zoals je kan zien. En dan ga ik lekker lesgeven. We hebben een pakketje van de postcode loterij. Nou jongens, wat zullen we deze keer hebben gevonden? Ik ben benieuwd. Let's open it up. U heeft gewonnen. Tenu Soleil zonbescherming. Nou, altijd fijn. En ik heb twee loten, want ja, mocht ik ooit een zakje winnen, dan wil ik gewoon goed voorbereid zijn. Dus Felly heeft twee Tenu Soleil producten van de postcode loterij. Helemaal top jongens. Nou, ik had net het ziekenhuis gebeld, maar ze weten de uitslag nog niet. Ik hoop dat ze die wel snel hebben. Ik ben benieuwd. Want ik ben eigenlijk wel benieuwd naar de uitslag. En anders hoor ik het later op deze dag. Ik ga nu lekker lesgeven en ik heb zo'n kinderfeestje, dus een drukke dag voor de boeg. Al die medicatie jongens, ik slaap er zo slecht door. Ik ben echt nachtenlang wakker. Ik slaap slecht, maar het schijnt er allemaal bij te horen. Vandaag hebben we weer een drukke dag voor de boeg. We gaan eerst lekker een ochtendje administratie doen. Met Mint straks, dus dat is wel fijn. En Shelby moest weer stage lopen, dus die komt ook zo weer helpen. En verder vandaag hebben we wat lesjes in de avond. En ben ik om 10:00 klaar, want het is natuurlijk weer donderdag, dus dat betekent een lange dag. Dus ja, eigenlijk wel gewoon een lekkere lange dag. But it is what it is. En ja, ik ga maar even snel een ontbijtje maken. Alles doen voor de administratie. En dan zie ik jullie later. Ik heb soms wel eens pakketjes dat ik denk, waar komt het vandaan en wat is het? En nu ook zo. Ik weet gewoon niet wat ik heb. Kijk hoor, hi Valerie, bedankt voor je bestelling. Baby's en item. Oh ja, ik had een tijdje geleden iets besteld inderdaad. Ik weet alleen eigenlijk niet meer zo goed wat. Even kijken hoor. Let's check it out. Oh ja, ik weet het weer. Twee hele schattige broekjes. Want die vond ik gewoon heel schattig. Dus deze heb ik besteld. Een broekje met konijntjes erop, zoals je kan zien. En een haarborstel.
zie ik die ik erbij heb gekregen. Wat zijn die enorm zacht trouwens. Echt lekker. En een soort bijtring, dacht ik, denk ik. Heel erg cute. Nou, ik ben weer lekker helemaal verwend. En daar ben ik echt super blij. Jongens, ik ben vandaag gewoon helemaal vergeten te vloggen, want het was zo druk. Ik heb met Minta echt super veel administratie gedaan. Ziekenhuisjes. Ja, en een long story. Vel is deze week weer even off, maar we komen terug. Lekker lesgegeven en nu gaan we slapen, want ik ben kapot. Thanks weer voor het kijken, jongens. En ik zie jullie volgende week. Dikke kus.